Ik ben Boyd en ben hier. Is mijn kleine broer, ben Bint. Nee, ik ben een groot en Boyd is een kleintje. Hey, goedenavond. Toen was veel kansen. Ja. Ja, jongen. Zeg, Boyd, stop eens mee, hè? Ik ga haar kapot slagen. Wat niet? En deze video wordt eigenlijk opgenomen voor het heel speciaal. Ja, Dat broer is maar wat, ja. en dan, ik weet ook hoe moet doen. Wat is het verschil tussen een tandenstoker en tussen een Nederlandse nationale ploeg? Een tandenstoker is er niet dat Afrika! Ja, ik ga hem even switchen op zo'n nemen plakjes. Nee, het is wel boys. Peace. Allee, ik zal afscheid moeten nemen dan. Allee, salut. Dag. Gaan we een nieuw film kijken?